Zeg Frans, de laatste keer dat we hier spraken, had het over je huwelijk. Je hebt weer een nieuw huwelijk bij je aangegaan, hè? Ik heb, ik mag wel zeggen, na vele jaren zijn we weer samen. Dus toch wel een soort muzikaal huwelijk eigenlijk wel. Wat moet je erover zeggen? Het is voor ons ook enorm verrassend. Er wordt enorm goed gereageerd op onze nieuwe single. Natuurlijk zijn we op dit moment bezig ook met de laatste hand te leggen aan ons nieuwe album. De soapserie waar elke vrijdag heel veel mensen daarnaar kijken. Ja, we zijn gewoon heel erg blij. En ook eigenlijk ook wel heel erg blij ook dat onze fans het ook wel leuk vinden dat we weer samen zijn. 10 jaar geleden hadden we besloten, zo, dit is mooi wat we doen. Overweldigend, nooit meer te evenaren. En we gaan ieder ons eigen weg. Maar doordat het zo mooi was, je komt toch altijd weer bij elkaar. En Frans die had zijn kerstshow in Ahoy. Daar heeft hij me voor uitgenodigd. En toen, de vonk was er weer. En toen zijn we gaan praten samen. En met als resultaat dat we al een paar weken met elkaar optrekken met heel veel plezier. Ja, en dan nu het nieuwe album. Ja, wat kan ik erover zeggen? We zijn de afgelopen weken in de studio geweest. En ja, ik zelf vind het mooiste wat ik ooit gedaan heb. En ja, ik denk dat dat voor jou ook wel een beetje geldt. Ja, absoluut geldt dat. We zijn gisteren gaan luisteren naar de eerste mixen. Want wij zijn gaan inzingen. Dat hebben we gedaan met alle liefde en passie die we in ons hadden. We voelden allebei, beter kunnen we niet. Met z'n allen niet. De muziek niet, de liedjes niet, de teksten niet. En het zingen niet, beter kunnen we niet. Nee. En we zijn dik tevreden. En nou hopen dat de rest van Nederland dat ook maar vindt. We gaan 1 keer er nog samenkomen. Dat gaat gebeuren in Ahoy in Rotterdam. In de decembermaand. Ja, en daar gaan we voor ons toch wel iets heel bijzonders doen. Ik denk in ieder geval op het moment dat ze straks beginnen, en ik krijg er een beetje kippenvel van, dan denk ik dat onze fans in ieder geval wel heel iets moois beleven. En wij zelf ook.